Maar eerst gaan wij het over het onderwerp dat heel iets vaker op squallen onder water komt. Meertaligens. In onze regio groeien een prottebaan op, maar het Fries, Nederlands en soms nog meer talen. Wat betekent dat voor baan, ouden en het onderwijs? Daar praten wij nu over met Wiepie Wouda. Goeiemiddag en welkom in de Weekend Nieuwsshow. Goeiemiddag. Ja, want meertaligens, dat speelt heel iets een grotere rol in het onderwijs. Maar wat betekent dat eens voor baan in de klasse? In Veenwouden wordt er op het bijzondere wijze mee werken als onderdeel van het internationaal Erasmus-project dat Friesland in Geer werkt met Baskeloon en Ierloon. Alroene Waasdier wie er een geerkomsten over interactief meertalig voorlezen, met onder oren een lezing van professor Joan Duarte. Maar hoe zocht zulks er in de praktijk uit? En ik praat erover met Wiepie Wouda, die je mij werken had in haar klasse op de basisschool De Frissel in Veenwouden. Gelijk de eerste vraag. Wat is interactief meertalig voorlezen krijgt en waarom krijgt dat op het stuit zo volle omtinken? Nou, interactief voorlezen is een methode waarbij het jou net alleen nog het verhaal voorlezen, maar ook de harkes, liek als de band, actief beloeken. En dat kan op een heel soort manieren. Het had nou op dit stuit een heel soort aandacht, omdat ik de naaie keren doen voor het Fries ontwikkelen en versteld binnen. En nou ja, wij doen daar squallen graag om mij. En in de praktijk, interactief voorlezen, nou hoe doe je dat? Nou, dat doe je voor of tijdens het lezen, kun je maar de band of mijn oor in peteer gaan. Of terug creatief verwerken. Terug het verhaal te tekenen. Of te bewegen. Of uit te spelen. Als er een gedicht van te maken. Nou, zo zijn er een heel soort verschillende manieren. En zo stimuleer je de ontwikkeling van taal. De woordschat. En ook het tekstbegrip. Ja, en je mag hier mij op squallen onwerken, want er worden meerdere talen bij je moet squallen sprutsen, waaronder het Fries, het Nederlands, het Engels. En ook nog oren thuistalen. Maar wat vernaam de band er precies van? De band hopen we dat ze vernaam hebben dat elke taal, elke thuistaal, elke orentaal, het maakt het net uit welke taal, dat die oké is. Ja, en wie daar rond van, ga je hem der lestijd voor vrijmaken? Tijdens de reguliere lesdagen? Nou, het is eens zo dat wij al jaren een tweetalige squallen binnen. En ik wil zien hebben dat meertaligens heel belangrijk is om daar aandacht voor te hebben. En voor u is meertaligens net een probleem. En wij hebben als kernwaarden de drie dingen van vertrouwen, respect en waardering. En daar past dit project gewoon heel mooi in. En kist eens net zeggen dat we daar tijd voor vrijmaken hebben, want wij dienen al een heel soort. Alleen nog is de wijze waarop wellicht terug dit project nog wat verloren. Ja, en het gaat om een internationaal Erasmus-project met partners uit Baskeloon en Ierloon. Wat kunnen wij van elkaar leren als het gaat om die meertaligens? Nou, wat wij met elkaar delen is dat we alle jaar in het gebied wijnen wat een minderheidstaal is. En het is mooi om dat met elkaar te delen. En schept dat eigenlijk een boom? Dat schept liek een boom. En wat wij vernomen hebben is dat toen de Basken en de Ieren ook hier waren, dat verbindt. Maar dat ze ook zorgen hoe wij het doen. En dat is natuurlijk ook zo als je daar komt. De hast overeenkomsten. Maar misschien juist ook naaie dingen die je toepassen kerst op die eigen squallen. We zijn er wel echt achterkwamen dat het heel belangrijk is om die thuistaal te broeken. Ja. En we hebben ook ontdekt, en eens wisten we dat al, dat
een thuistaal net een beperking is, maar juist een extra, wat net een oor die het maar in je taal kent, net had. Het is ook wetenschappelijk bewezen dat ben die het meertalig opgroeien, dat juist een meer biedt. Ja, en het is ook een stukje emotie, hè? Die taal west maar opgroeid best, dat zit in daar. Ja, nou ja, wij hebben het nou heel tijd over taal, maar cultuur speelt er ook in mee. De Friese taal en cultuur is belangrijk om te broeken. En wij hopen ook dat ouderen daar heel bot in belutsen worden, maar dat die ook net zeggen van wij praten Fries, maar we leren u ze bij Nederlands, want met Nederlands kom je veel verder. Ja. Want het is echt wetenschappelijk bewijs van dat juist als je je eigen taal, je thuistaal goed beheerst, dat een heel goed fundament is om orentalen te leren. En boven dat binnen jonge benden heel leren die heel makkelijk een orentaal. En dat heb ik tijdens het voorlezen in de verschillende talen ik heel goed jongen bij de ben. Ja, en de wie Arune was die professor Joan Duarte zei die een lezing. Wat hoop je hem dat de bezoekers mij naar huis gaan nemen die erbij aanwezig waren? Nou, misschien eerst even kwart iets vertellen over wat professor Joan Duarte verteld had. Ja. Zij vertelde vooral dat de rol van de ouders heel wichtig is bij het meertalig voorlezen. Ze maakt gebruik van haar eigen ondervinding eens. Daar vertelde ze van. Ze had zelfs een oren-memmetaal als het Nederlands of Fries. Ze leert treffend zien hoe wij met verschillende taal en culturele achtergrond ouders bloeken kennen bij het voorlezen en vertellen van verhalen aan jonge ben. En dat hebben wij op CBS de Frissel hebben dat ook jongen, want wij hebben ook ouders mijn oren thuistaal en bij mijn oren thuistaal die hier in een ruimte met het voorlezen in het Fries. Ja. Een pop erbij broekt om ze nog extra actief te krijgen. Maar de Virginiën ben die efteraan net vertellen hoe werd het verhaal hoe ging. Ja, dus dingen broeken, beloeken, bij het verhaal wat je vertellen wil. En wat wij in Prutten doen is ben ik vregen naar woorden. Van wat is dat in die thuistaal? Hoe zei je hem dat dus? Ja. En dat is ook weer een stukje erkenning van de cultuur en de taal van Elsenien. Ja, dus eigenlijk kwad zijn je hem hopen dat de meesten mijn naam haar dat de taal waar die opgroeid bist is onderdeel van die leven, is heel belangrijk. En dat maakt de wereld alleen maar rieker en grutter. Ik moet helaas afsluiten met dit gesprek. Hartstikke bedankt voor dit mooie gesprek. En nou ja, het verdient het echt aandacht te krijgen dat minderheidstalen, dat het jongen wordt, dat heel belangrijk is. Ja, het laatste wat ik daar nog maar zeggen wil, is wat het einde van de bijeenkomst was zijn van meertaligens en meertalig voorlezen. Wat een rijkdom. Ja, dankjewel, Wiepie Wouda.